Nou, dit is dag 2 op de Orca. En dan gaan we de hellingproef doen. Dit is de Koning Willem-Alexanderlaan. Toepasselijk, want hij is vandaag jarig. Vandaar dat ik in het oranje ben. Stelselweggetje van Amersfoort. Maximaal 8%. Dat is een goede test voor de Ralofnaaf. Dit is het stelse gedeelte. Zo'n 8%. Oh, het klimmen gaat redelijk goed. De zitpositie heb ik wat aangepast. Dit is het hoogste punt. 45 meter. Ik ben nu op weg naar Utrecht. Dit is Soesterberg. Ga maar even een stukje fietsen op de Orca. Zit hij hoog? Ja, hij zit hartstikke hoog. Ik weet niet eens of je bij de pedalen kan. Het is een beetje te lang voor jou. Oh ja, nou gaat goed. Oh, die zien we niet meer terug. Nou, dan ga ik maar op het kennendeel. Nu gaan we de vliegblazers op. Naar de radarheuvel. Mooi uitzichtspunt. Oh, paparazzi.
Nou, de pals op. Oh, hij vliegt omhoog. Moet helemaal terugschakelen. Kasseien van het even spoor. Elke vering, voorvering werkt om te meten. We zijn bij Soestduinen. Tunneltje. Oh. En dan gaan we hier rechtsaf.